je hebt verschillende praktijksituaties, praktijkervaring. Leer dat de ouders, je kent je kind, je weet hoe je kind in elkaar zit. Kinderen zijn meestal in een vrolijke bui, maar je moet ook kijken meestal wanneer de dader of de verdachte in de omgeving is, dat kind klapt dicht, leerprestaties gaat achteruit, dat kind vertoont een abnormaal gedrag, dat kind is heel agressief, rustig geworden, terughoudend. Dat kunnen allemaal, let wel, vermoedelijk, ik moet heel voorzichtig zijn, allemaal kenmerken of signalen zijn dat is, something happened met dat kind. En dan is het wel de moeite waard om een onderzoek in te stellen. Ook dat kind kan het ook vertellen. We zien ook misschien dat kind leeft weer in een andere belevingswereld, waarbij dat kind bijvoorbeeld tijdens een vakonderdeel net maar tekenen, dat kind plotseling een penis begint te tekenen of noem maar op seksgetinte berichten, seksgetinte foto's of seksgetinte foto's of andere zaken rakende seks begint te tekenen. Dus dat kan een indicatie zijn om alvast een onderzoek in te stellen. Een ander aspect is dat de ouders ook een open communicatie moeten hebben met het kind. Omdat vaak de kinderen komen, ma, ik wil wat, hou je mond, ga zitten! Begrijp? Open communicatie is heel belangrijk en de observatie van de kinderen zijn heel belangrijk. En het is ook goed om te weten dat de ouders een belangrijke rol, taak hierin moeten vervullen om dat kind heel goed te observeren. Je kent je kind. In het Surinaam zegt men, alles maar sabi soort illing dat in den bari. Dus je kent je kind. En van daaruit kan je kijken, oké, wat gaat mis? Is er iets gaande? En dan kan je een onderzoek instellen of gewoon een onderhoud hebben met dat kind. Om daarop terug te komen, kijk, soms u praat over een open communicatie, maar soms heb je dat bijvoorbeeld het kind seksueel misbruikt kan zijn door de vader. En u sprak ook over dat mensen, soms heb dat het kind bijvoorbeeld een penis steekt op school. Ja. Wat is dus nou de rol van de leerkracht in deze? Kijk, seksueel misbruik, het is nog een taboesfeer in Suriname. Mm-hmm. Als ik het zo voorzichtig mag zeggen, mensen praten niet makkelijk over seksueel misbruik. Het is een heel gevoelig onderwerp ook. Wanneer wij praten of als wij weten dat de vader die meestal de kostwinner is en die man heeft een bepaalde overhand of overweg, gezag in het gezin. En die man gedraagt zich als een ontembare leeuw, een tiran. Begrijp je, het is heel moeilijk dat mensen daarover praten. Maar belangrijk is dat wanneer de ouders of de leerkrachten, kijk, de leerkrachten zijn ook, ze hebben meer een pedagogisch achtergrond. En zij hebben ook bepaalde tools. Handvatten, bepaalde skills waarvan ze kunnen weten. En ze leveren degelijk een wezenlijke bijdrage. Maar het is belangrijk als bijvoorbeeld de vader, in dit geval, laten we het even voorzeggen, of de man, de kostwinner, de verdachte is, dat op een of andere manier toch de zaak bekend moet worden gemaakt. Gisteren heeft u iets aangegeven dat met betrekking tot de verstrekking van de vergunningen, u heeft gezegd dat de resultaten van een bepaald onderzoek moeten worden afgewacht. Waarover heeft u het nou eigenlijk gehad? Nou, bij deze ging het om de resultaten van een onderzoek dat te maken heeft met de visserijsector. Het is namelijk zo dat je in Suriname met een maximale motorcapaciteit van 500 pk mag vissen, maar momenteel zien we dat er al trawlers zijn met een geldige vergunning die een capaciteit, een motorvermogen hebben van meer dan 2000 pk. Ja. En dat is eigenlijk 3 tot 4 boven de toegestane capaciteit of motorvermogen. U praat over de grote visserij en door middel van trawlers wordt er dus gevist. Maar dat is toch per definitie niet vreemd in de Surinaamse wateren? Nou, het is niet vreemd. We hebben al een poosje trawlers, tientallen jaren. Ja. Maar wat we zien is dat men de trawlers die men had omzet naar hektrawlers en dat is het gevaar. En dat de nieuwe mensen die eigenlijk vergunningen kregen, eigenlijk hektrawlers met hektrawlers bezig zijn in Surinaamse wateren. En dat is het gevaar. Hektrawlers zijn trawlers die eigenlijk wereldwijd zo'n beetje verboden worden. Ze worden uit de vloot gehaald in Europa, Amerika en heel wat andere landen. Deze trawlers vernietigen de zeebodem namelijk. Yeah. En komt dat geen zo. Te de malom staat op een bodem. Na bijna 12 tot 15 jaar lang visie naar Dapemoro. En volgens uw onderzoek zijn deze trawlers dus operatief in Suriname? Ja, ze zijn operatief in Suriname. Natuurlijk onder Surinaamse bedrijven. Maar we weten allemaal dat het geen trawlers zijn van Surinamers. En waarom besluit u uiteindelijk toch nog om in
ten opzichte van de minister hem de gelegenheid te geven van Landbouw, Veeteelt en Visserij om eerst uit te komen met de resultaten waarvan u de resultaten heeft. Waarom maak u dat niet kenbaar? Nou, laat me zeggen, ik heb niet de resultaten. Mm-hmm. Ik heb de minister gevraagd naar een onderzoek. Yeah. Een sect om de trawlers eigenlijk die al vissen met een vermogen van meer dan 2000 pk. Yeah. En als het ministerie, het onderzoeksteam, de minister niet kan zeggen van wie de trawler is, ben ik wel bereid hem dat te zeggen. Ja, dus u beschikt over de namen? Jawel. Dan is de volgende vraag iets wat afwijkend van wat we voorgaand hebben besproken met betrekking tot de districtsplannen. Een andere kwestie die dus nu speelt is de situatie tussen ons land en die van Frans-Guyana, waarbij we recentelijk toch nog het optreden hebben gehad van de Franse strijdkrachten, om het maar even zo te noemen. Een mogelijke oplossing daarbij is zonder meer dat de volkeren tussen beide landen, de Maron en de inheemse stammen, middels een Kroetu ook hun inbreng moeten hebben om het probleem opgelost te krijgen. Naast die manier, minister Dikan, hoe zouden we dit uiteindelijk goed opgelost krijgen voor zowel de Franse kant als de Surinaamse kant? Ik denk dat het vertrekpunt heel belangrijk is. Wanneer we in ons intellectueel vermogen denken dat de grens daar, eigenlijk de Marowijnenrivier, ons scheidt, dan hebben we ons lelijk vergist. En daarom heb ik altijd gezegd dat de Fransen al 3 keren in de fout zijn gegaan de laatste 5-6 maanden. Ik denk dat de Marowijnenrivier ons bindt. En niet alleen wat de rivier betreft, maar ook cultureel, taalkundig, familiebanden. Maar ook de verplichting wanneer we de rivier opvaren, dat we daar op een bepaald moment, laat maar zeggen, in een bepaald geografische plaats ons verplaatsen. En ik denk dat de rivier, de Marowijnenrivier, de grensrivier, een goed is van ons beiden. En wanneer we handelingen daar plegen, ja, dat we het gezamenlijk moeten doen. Ten goede van beide volkeren. Ja, niet unilateraal. Maar dat is dus een unicum, dat wij dus dat niet moeten zien als een grens, maar juist als een verbindingstuk. Mevrouw Malonti, wat is uw zienswijze hierop? Kijk, de Marowijnenrivier en de Lawa-rivier, beide oevers worden bewoond door zowel Surinamers en Fransen. De minister heeft het net aangegeven dat de mensen eigenlijk familie zijn van elkaar. Ja. De Surinamers maken ook gebruik van de Franse oever. Ze leggen hun kostgrondjes daar. En ook de Fransen. Anderzijds ook. Ja. Als we kijken naar de vaarroute, dan ziet u duidelijk dat de vaargeul niet alleen aan de Surinaamse zijde is. Mm-hmm, mm-hmm. De Fransen maken ook gebruik van de vaargeul langs aan de Surinaamse zijde. Ja. En in het verdrag van 1915 staat duidelijk vermeld dat de mensen vrije doorgang hebben. En ze mogen niet belemmerd worden door de Fransen, zowel door de Surinaamse wederzijds. Ja. Ja. Overheid. Maar de laatste 3 maanden, 4 maanden, 6 maanden is het niet gebeurd. Niet gebeurd. Bij de laatste zijn de Fransen helemaal aan de Surinaamse zijde. Zijn ze overgestoken om een boot in beslag te nemen. Ja. Ze hebben de boot in beslag genomen. De persoonlijke goederen zijn afgepakt van de mensen. En het was niet mooi die dag.